Vandaag focus ik veel op hamstrings. Een mobiliteit iets wat vaak terugkomt bij CrossFit oefeningen ook. Dus ik dacht, misschien is het goed om even wat meer op de benen te focussen. We beginnen zoals gewoon een keer met een rustige warm-up. Ik geef aanpassingen om verder te gaan, om een stapje terug te doen. Maar doe vooral wat goed voelt voor je lijf. En probeer jezelf niet verder te pushen dan dat goed voelt. Rekking voelen is prima. Pijn voelen is nooit goed. Dus dan een stapje terugnemen. Mogen jullie in een tabletop komen staan? Dus je mag je handen onder je schouders zetten en je knieën onder je heupen. Probeer een rechte rug te houden en recht naar voren te kijken. En op een inademing maak je je rug hol. Kijk je naar boven. Op een uitademing maak je je rug bol en probeer met je kin naar je borst te gaan. Een inademing hol naar boven. Uitademing. Maak jezelf bol. Nog twee keer. In. Omhoog. En bol. Naar binnen. Dan mag je je handen wat verder naar voren zetten. Je knieën ietsje wijder dan je heupen. En dan mag je naar achter komen zitten. Met je billen bijna tussen je benen in. Kijk hoe ver je naar achter kan buigen. En even helemaal laten zakken tussen je armen op de grond. Probeer echt lekker in die heupen te zakken. Adem rustig door je neus. Kijk of je je vingers nog een beetje verder naar voren kan lopen, terwijl je in dezelfde houding blijft, om net wat meer rek op je armen te voelen. Misschien heb je de hele dag achter een bureau gezeten, net als ik. Dus dan kan het wel eens fijn voelen. Mag je op een inademing, mag je weer terugkomen naar een rechte rug. Krul je tenen onder je, duw je met je handen in de mat en kom je in een downward facing dog terecht. Hier kan je met gebogen benen goed in je handen drukken. Je handen recht in de vloer drukken. Als het nou goed voelt, kan je kijken of je misschien één been een beetje kan strekken en dan het andere been kan strekken. Beetje heen en weer lopen in je downward facing dog. Het belangrijkste is dat je een rechte rug houdt en goed in die handen blijft duwen en tussen je benen kijkt. Mag je je hielen zo ver mogelijk richting de grond duwen, of met gebogen benen, of met gestrekte benen. Adem je nog een keer diep in en uit. Laatste keer. Kijk dan naar voren tussen je handen en loop langzaam met je voeten richting je handen, zover als dat gaat. Laat dan je handen van de grond afkomen, maar blijf naar voren gebogen. Met gebogen knieën of met gestrekte benen, wat fijn voelt voor jou. En pak je ellebogen aan beide kanten vast en hang even lekker uit. Om je nek te ontspannen kan je een paar keer ja knikken, nee schudden. Even om je nek ook rustig los te laten. Je hou je vaak toch iets sneller gespannen in zo'n houding zonder dat je het doorhebt. Mag je armen loslaten en rustig omhoog komen rollen. Je hoofd komt als laatste omhoog. Dus probeer je hoofd zo lang mogelijk naar je borst toe. En als laatste je hoofd omhoog. Zet je voeten naast elkaar. Je armen naast je lijf. Gaan we een paar zonnegroeten doen. Mag je op een inademing je armen boven je hoofd brengen, palmen bij elkaar, kijk naar boven. Op een uitademing spreid je armen naast je en naar de grond. Vouw dubbel, kijk of het fijn voelt met je gebogen benen of met gestrekte benen. Zet je handen op je schenen, kijk naar voren met een rechte rug op een inademing.
En op een uitademing zet je je handen op de grond. Zet je je rechterbeen erachter, je linkerbeen erachter en kom je in een hoge plank terecht. Adem in. Op een uitademing je knieën op de grond, je borst op de grond, je kin op de grond. Schuif naar voren in een cobra. Kom een beetje met een holle rug naar boven. Kijk omhoog als dat goed voelt voor je nek. En op een uitademing duw je met je handen je billen naar je hakken toe. En kom je weer in een downward facing dog terecht. Twee diepe in- en uitademingen hier. Kijk dan naar voren. Zet je rechterbeen naar voren, zo ver mogelijk tussen je handen als dat lukt. Je linkerbeen erbij. Zet je handen op je schenen. Kijk naar voren met een rechte rug. En op een uitademing vouw je weer voorover. Op een inademing breng je je armen met je rug recht naar boven, boven je hoofd. Palmen tegen elkaar. En op een uitademing handen weer naast je. Doen we nog twee keer. Op een inademing armen aan de zijkant en boven je hoofd. Op een uitademing vouw je naar voren. Of met gebogen benen. Of met gestrekte benen. Kijk hoe ver je voorover kan buigen. Op een inademing zet je je handen op je schenen. Met een rechte rug kijk je naar voren. Op een uitademing zet je je handen op de grond. Je linkerbeen erachter. Je rechterbeen erachter. Kom je in een hoge plank terecht. Adem in. Op een uitademing mag je je knieën op de grond zetten. Je borst op de grond. Kin op de grond. Schuif naar voren op een inademing, voeten plat op de grond en kijk omhoog als dat goed voelt. En op een uitademing duw je met je handen je billen weer naar je hakken toe. Kom je weer in de downward facing dog terecht. Weer twee in- en uitademingen hier. Duw goed met je handen in de mat zodat je die druk van je rug afhaalt. Met inademing kijk je naar voren, stap je je linkervoet tussen je handen. Je rechtervoet komt erbij. Handen op je schenen. Kijk naar voren met een rechte rug. Op een uitademing vouw je weer naar voren. Op een inademing armen langs je lijf omhoog, boven je hoofd, palmen tegen elkaar. En op een uitademing naar beneden. Nog een keer. Inademing. Armen langs je omhoog. Palmen tegen elkaar. Uitademing. Buig je naar voren. Vouw je naar beneden. Met gebogen benen. Met gestrekte benen. Op een inademing zet je je handen op je schenen. Kijk je met een rechte rug omhoog. En op een uitademing zet je je handen op de grond. Je rechtervoet naar voren. Je linkervoet naar voren. Kom je in een hoge plank terecht. Adem in. En op een uitademing zet je je knieën op de grond. Je borst op de grond. Je kin op de grond. Glij naar voren. Bovenkant van je voeten plat op de grond. En duw met je handen een beetje omhoog. En op een uitademing duw je weer je billen naar je hakken toe. En terug naar je downward facing dog. Eén ademhaling hier. Op een inademing zet je je rechtervoet naar voren. Je linkervoet komt daarbij. Handen op je schenen en met een rechte rug naar voren. En op een uitademing vouw je weer naar voren. Op een inademing armen naar de zijkant, rechte rug omhoog. Armen boven je bij elkaar. En armen naast je. Laatste keer. Armen naar de zijkant en boven je. Palmen tegen elkaar. En op een uitademing komen ze weer naar de zijkant, naar beneden, naar de grond. Kijk of je je handen op je schenen zet, of je je benen buigt, wat goed voelt om voor jou vandaag naar voren te buigen. Op een inademing, handen op je schenen, rechte rug en kijk naar voren. En op een uitademing zet je je handen op de grond,
linkervoet naar voren. Je rechtervoet naar voren en dan kom je in een hoge plank terecht weer. Adem in, adem uit, knieën op de grond, borst op de grond, kin op de grond. Glij naar voren. Duw jezelf een klein beetje omhoog. Kijk naar boven als dat fijn voelt voor je rug en je nek. En op een uitademing duw je met je handen je billen naar je hakken. En kom je weer in een downward facing dog terecht. Als het fijn voelt, kan je hem nog een beetje uitlopen. Links en rechts trekken. Adem rustig in door je neus. Dan op een inademing zet je je rechtervoet naar voren. En kom je in een lage lunge terecht. Je mag je achterste been mag je goed naar achter strekken. Je hiel goed naar achter strekken. En je armen komen boven je hoofd. Zorg dat je het gewicht gelijk verdeelt over die twee benen. Dus dat je niet helemaal naar voren buigt en ook niet helemaal naar achter, maar dat je rechtop blijft staan. Adem in. En adem uit. Nog één keer. Adem in. En adem uit. Mag je je voorste been strekken? En mag je kijken of je naar voren kan buigen? En misschien met je handen op je been, misschien met je vingertoppen op de grond. Kijk of je strekking, rekking kan voelen achterin je been hier. Misschien voelt het fijner om je handen hier bovenop op je bovenbeen te zetten. Dus het meteen een balansoefening. Maar kijk of je die rek in dat voorste been kan vinden. Adem in, rek wat verder naar voren. En op een uitademing kijk je of je nog een heel klein beetje verder naar beneden kan lopen met je handen. Adem in. En adem uit. Mag je op een inademing weer in die lage lunge komen? En op een uitademing zet je je achterste knie op de grond. Strek je nu weer dat rechterbeen, maar met je tenen naar je toe en je handen op de grond naast je. Dit ga je meer bovenin voelen, echt in je hamstrings. Zorg dat je die voorste voet goed geflext houdt. En kijk of je zo ver mogelijk naar achter kan zitten met dat been. Misschien kom je een beetje naar boven. En weer een beetje verder naar achter. Weer een beetje naar boven op een inademing. En op een uitademing verder naar achter. Mag je op een inademing weer naar voren komen, weer in die lunge. Strek je been goed naar achter. Draai naar de zijkant van je mat. Staan benen nu naast elkaar. Mag je je tenen naar buiten wijzen. En mag je kijken hoe ver je naar beneden kan zakken. Probeer je staartbeen onder je te houden. En probeer even rustig te balanceren. En probeer niet te ver naar voren te buigen, maar probeer zo rechtop mogelijk. Dus echt je billen onder je proberen te schuiven. Ja, keurig. Strek dan je benen op een inademing. En dan gaan we naar de andere kant. Met je linkerbeen naar voren. Dus je mag draaien naar de andere kant van je mat of je andere been voorzetten, wat fijn is. Linkerbeen naar voren en dan mag je met je rechterbeen goed naar achter strekken, zodat je goed die rekking voelt achter op je been. En kijk of je zo ver mogelijk richting een 90 graden hoek kan komen met dat voorste been. Als dit goed voelt, de balans voelt oké, mag je op een inademing je arm omhoog brengen. Goed naar achter duwen. Inademing boven strekken. Uitademing misschien nog iets verder. Zorg dat je hier ook niet te ver naar voren of naar achter neemt, maar dat je probeert zo rechtop mogelijk te houden. Hou je buik goed ingetrokken, je core goed aangespannen. Op een inademing mag je je voorste been strekken. Kijken waar je landt.
met je armen, misschien op je bovenbeen, misschien op je onderbeen, misschien wel met je vingertoppen richting de grond. Rek goed naar voren en kijk hoe ver je over dat voorste been heen kan. Probeer niet je knie vast te pakken, alles behalve je knie. Erboven of eronder is helemaal goed. Op een inademing strek je verder naar voren. Op een uitademing kijk of je verder naar beneden kan. Probeer rustig door te ademen en niet te bedenken hoe snel je er weer uit kan, ondanks dat het waarschijnlijk ongemakkelijk voelt. Op een inademing breng je je handen weer omhoog en kom je weer in die lunchpositie. En op een uitademing zet je die achterste knie op de grond. Zet je je handen aan beide kanten van je voorste voet. En zit je naar achter. Ook hier kijk wat goed voelt. Als dit goed genoeg voelt, blijf je hier. Maar kijk of je op een inademing je wat op kan rekken en op een uitademing wat verder naar achter kan zitten. Zodat je echt die rekking boven bij je hamstrings gaat voelen. Op een inademing kom je weer naar voren, weer terug in die hoge lunge. Armen boven je. Kijk naar voren of misschien naar boven als dat fijn voelt. En draai dan weer naar de zijkant van je mat. Strek je ver op naar boven. En op een uitademing vouw je een klein stukje verder naar voren. Kijk hoe ver je naar voren kan buigen met een rechte rug. Hou je benen goed gestrekt. Probeer naar voren te blijven kijken of waar je handen heen gaan. Probeer niet naar beneden te kijken, zodat je een rechte rug en een rechte nek houdt. Dus het is beter om boven de grond te blijven hangen met je handen voor je, dan dat je je handen hier op de grond zet. Adem diep in. En uit. Diep in. En uit. Ontspan. Mag je even in een kleermakerszit komen zitten? Met je voeten tegen elkaar. Een soort vlinder. Dan mag je even je benen losmaken. Van de spanning die je er net hebt opgezet. Mag je naar de voorkant van je mat komen en komen in de pigeonhouding? Wat het makkelijkste is om te doen, is als je eerst in een hoge plank komt, dan zit je al in de goede houding zo. Dan mag je op een inademing je rechterknie richting je pols proberen te brengen, terwijl je met je achterste been recht naar achter blijft. Yep. Zet je handen misschien iets dichterbij als dit ongemakkelijk voelt. En kijk of je er rustig een beetje in kan ontspannen. Als dit nou goed voelt, kan je kijken of je op je elleboog kan komen. Als dit nou echt helemaal oké voelt, kan je altijd kijken of je met je hoofd richting de grond kan gaan. Maar het gaat erom dat je rustig in deze houding een beetje kan ontspannen. Probeer je heupen ook een beetje gelijk te houden, zodat je niet helemaal naar één kant draait. En check of je achterste benen gewoon helemaal recht naar achter wijst en niet in een 30 graden hoek naar buiten. Een inademing mag je handen weer een beetje naar je toe lopen. Kom je weer in een hoge plank.
Hetzelfde aan de andere kant. Je linkerbeen mag je met je knie richting je elleboog op de grond leggen. En je rechterbeen strekt recht naar achter. Kijk goed dat je je voet ook niet in een gekke hoek neerlegt. Kijk naar voren, rek jezelf op. En kijk hoe fijn het voelt voor jou om rustig over dat been heen te vouwen. Nogmaals, links is altijd anders dan rechts. Dus het kan zijn dat dit links een heel stuk anders voelt. Als je ellebogen oké voelen, kan je kijken misschien of je je hoofd bovenop je handen kan leggen. Probeer echt goed in die heup te zinken en probeer ook goed je been te blijven strekken naar achter. Inademing kom je dan weer naar boven. En dan mag je je andere been naar voren sweepen. Zodat je met een rechte rug en je benen voor je zit. Zorg eerst even dat je goed rechtop zit. Dat je je voeten naar je toe geflext hebt, zodat je goed je knieën beschermt. Dan mag je knieën buigen en mag je met je wijsvinger en je middelvinger en met je duim mag je om je tenen heen. Dus je pakt je duimen eigenlijk zo vast. Als een haakje. Met je buik op je bovenbenen. De andere kant op met je zorgt dat je de binnenkant van je armen heb je zo vast. Dus eerst zo, alsof je geweren maakt met je. Yes, top. En dan pak je je grote tenen zo vast naar je toe. Leg je duim, je buik op je bovenbenen. En kijk dan of je langzaam je tenen iets verder weg kan lopen van je, terwijl je je buik op je bovenbeen houdt. Dus hou je tenen goed vast, trek ze naar je toe en kijk hoe ver je naar voren kan lopen. Als het nou niet lekker voelt, pak dan de zijkant van je voeten vast. Als het grijpt zelf, dan kan dat ook altijd. Hou je bovenbenen en je buik bij elkaar. En kijk hoe ver je je voeten naar voren kan lopen terwijl je je buik op je bovenbenen houdt. Op het moment dat je buik van je bovenbenen afkomt, stop je. Blijf naar voren kijken. En kijk hoe ver je je voeten kan lopen met je buik op je bovenbenen. En als je je grens hebt bereikt en het voelt goed met rekken, maar het doet geen pijn, ontspan je hoofd. Adem rustig door. Probeer te ontspannen, ondanks dat je die rekking voelt in je hamstrings. Op een inademing. Kom je rustig uit de houding. Mag je je voeten loslaten. Je handen naast je heupen zetten en dan mag je op je rug komen liggen. Rekken we nog even je rug op. Breng je hielen naar je handen zodat je ze kan aanraken. Alsof je ze net kan aanraken, je hielen. Zet je voeten op heupbreedte. En breng dan je heupen omhoog in een brug. Hou je handen op de grond. Druk je handpalmen goed in de grond, zodat je ook wat steun hebt aan je handen. Kijk richting je navel. Zodat je je kin op je borst houdt.
En op een uitademing zak je rustig wervel voor wervel met je rug richting de mat. Billen komen het laatst op de mat. Mag je je rechtervoet uitstrekken. Je linker knie trek je naar je toe, zo dicht mogelijk naar je borst toe. Druk je even heel flink naar je toe. Geef flink knuffel. En leg je neer. Mag je met het andere been ook doen? Andere been naar je toe. Trek hem goed naar je borst. En laat hem liggen. Probeer nu alles te ontspannen. Wiegel je heupen nog even van links naar rechts. Even heen en weer. Leg je armen iets wijder dan je mat. Misschien je voeten nog even heen en weer. Zorg dat alles even helemaal los is. Adem dan heel diep in. En op een uitademing zucht je alles eruit. Nog één keer. Adem in. Uitademing. Laat alles los. Blijf rustig liggen. Voel je benen voelen, hoe je rug voelt, je armen voelen, je nek voelt. Is er nog iets aan je lijf dat je aanspant? Probeer het dan te ontspannen. Als je glimlacht, ontspan je je kaken. Dus dat is vaak een goed idee om je kaken extra te ontspannen. We houden ons gezicht vaak gespannen dan dat we denken. Je volgende inademing rol je naar je favoriete kant. Links, rechts, maakt niet uit. Hou je ogen gesloten en duw je jezelf omhoog totdat je in een kleermakerset komt. Als je helemaal in een zittende houding komt, probeer je ogen nog steeds gesloten te houden. Of ze weer te sluiten. Wrijf dan je handen tegen elkaar. Alsof je warmte aan het maken bent tussen je handen. Leg ze over je ogen. En dan langzaam spreid je je vingers en haal je je handen voor je ogen weg. Open je je ogen. En dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het meedoen weer. Fijne avond allemaal.